Iedereen kent mijn vader. De hele fucking wereld kent mijn vader, behalve... En ik maar denken dat ik hem nu nog kon leren kennen. Waarom zie ik hem nou nog wel op blote voeten in die badjas, maar weet ik helemaal niks meer van deze vader-zoon vakantie. Hij was gewoon een kakker. Hij was afwezig. En dan is het zo naar, want dan heb je je kinderen tegenover je en je vrouw en alles en je carrière en je voelt je alleen maar grijs. Papa! En ik maar denken dat papa mij een loser zou vinden. Was hij verdomme zelf niet van die bank te branden? Nou, misschien zou hij me nog begrijpen ook. Was hij zelfs de enige die me zou begrijpen?